66.000 pieken met een rommel worden, dat is nogal wat. Ja, dat is natuurlijk een klap voor de Blutse ondernemer. Ik heb van de morgen mooi bellen. Ik hier in het voorjaar ik al contact met hem, want toen is hij ik rommen worden en van Simmer ben ik tegeer met de wethouder de Delwist om even te vernemen hoe de ondernemer het oppakt. Dus de tweede keer al, dat mag een klap wezen van zo'n ondernemer. Ja, dat is natuurlijk een enorme dreun. Ze redden er mooi. Het zijn echte ondernemers, meestal niet vooral kansen tjuggen en net bedreigingen. Dus deze klap, daar zullen ze grif maar redden. Alleen ja, het is nou weer de tweede keer. Er zijn natuurlijk een heel soort bedrijven die in dezelfde sector zitten, in een straal van een paar kilometer daaromheen. Ja, die mensen zitten ik in angst. Dat betekent dus, ja, wanneer houdt dit nou een keer op? Wanneer stopt de vogelgriep? En ja, ze worden er ik wel eens wat moedeleers van. Ja, ze zeggen van ja, psychische kansen te zien, net alleen nog bedreigings. Maar toch, dit is een bedreiging voor bedrijven in de omjouwing. Ze lezen in het watergebied, een soort vogels eromheen. Wat is hier nog te doen? Nou ja, ik praat met de boerenroer en ja, een van de opties zou vaccineren wij ze kennen. Alleen nog, ja, zei de boer, ja, daar ben ik weer nadelen aan verbonden. Dus ja, wat is nou de oplossing? Eens wiet, geen in dat. En ja, dat is iets wat het ministerie van LNV, maar misschien ook wel Europa ook hier. Wij als gemeente gaan daar net over. Maar ja, wij leven wel met onze ondernemers mooi, maar de mensen die daar hun brein verdienen maken. En wij willen de mensen er echt op wijzen van tref je zieke beesten aan bij de Waadzee of bij in de buurt. Alsjeblieft, kom er net om. Zorg je dat ze oproepen, meld het. En dan hopen we dat we talbesmettingen echt behouden kunnen. Want ja, het giet maar terug. En wat doet dit mij de sfeer, de gemoedstoestand in de sector? Ja, nou dat zul je de sector vrezen maken. Wij hebben gelukkig hier te krijgen met een ondernemer die het echt de kapper voorhoudt. Die de kansen zucht, die ik maar zien gezin. En de volgende generatie zien het hem daar ik om. Dus ja, die mensen die zijn druk ontbouwen en ontplannen van we gaan het zat, we gaan het zat. En ze houden de kapper voor en dat mag ik maar snel maar doen.